Wij gaan met elkaar het woord van God openen. En we doen dat vanmorgen in het Bijbelboek Jozua. De schriftlezing is Jozua 3 en we lezen door tot en met hoofdstuk 4, vers 7. Dus Jozua 3 tot en met hoofdstuk 4, vers 7. Even voor de context. Het volk Israël, die is 40 jaar door de woestijn getrokken. Uiteindelijk zijn ze dus bij de grens aangekomen. En ze moeten nog door de Jordaan heen om in het beloofde land Kanaan aan te kunnen komen. En wat er dan gebeurt, dat lezen we dus in dit hoofdstuk. Laten we het met elkaar lezen. We lezen in het woord van God het volgende. Toen stond Jozua 's morgens vroeg op. Zij braken op uit Sittim en kwamen tot aan de Jordaan. Hij en al de Israëlieten. En zij overnachten daar voordat zij overstaken. En het gebeurde na verloop van 3 dagen dat de beambten door het midden van het kamp gingen en het volk geboden: wanneer u de ark van het verbond van de Heere uw God ziet en de Levitische priesters die hem dragen, moet u vanaf deze plaats opbreken en hem volgen. Er moet echter een afstand zijn tussen u en de ark van ongeveer 2000 el lengte. U mag er niet dichterbij komen, opdat u de weg zult weten die u moet gaan. Want u bent die weg niet eerder gegaan. Verder zei Jozua tegen het volk: heilig u, want morgen zal de Heere wonderen doen in uw midden. En tegen de priesters zei Jozua: neem de ark van het verbond op en ga voor het volk uit. Toen namen zij de ark van het verbond op en gingen voor het volk uit. Want de Heere had tegen Jozua gezegd: deze dag zal ik beginnen u groot te maken voor de ogen van heel Israël. Opdat zij weten dat ik met u zijn zal, zoals ik met Mozes geweest ben. En u moet de priesters die de ark van het verbond dragen gebieden. Zodra u aan de rand van het water van de Jordaan komt, sta dan stil in de Jordaan. Toen zei Jozua tegen de Israëlieten: kom hierheen en luister naar de woorden van de Heere uw God. Vervolgens zei Jozua: hierdoor zult u weten dat de levende God in uw midden is. En dat hij de Kanaanieten, de Hethieten, de Hevieten, de Ferezieten, de Girgazieten, de Amorieten en de Jebusieten geheel en al van voor uw ogen zal verdrijven. Zie, de ark van het verbond van de Heere van de hele aarde gaat voor u uit de Jordaan in. Nu dan, neem voor u 12 mannen uit de stammen van Israël, uit elke stam 1 man. Want het zal gebeuren, zodra de voetzolen van de priesters die de ark van de Heere, de God van de hele aarde, de heren van de hele aarde, dragen, in het water van de Jordaan komen, dat het water van de Jordaan afgesneden wordt, namelijk het water dat van bovenaf vloeit. Het zal blijven staan als een dam. En het gebeurde toen het volk uit zijn tenten opbrak om de Jordaan over te steken, dat de priesters de ark van het verbond droegen voor het volk uit. En zodra de dragers van de ark tot aan de Jordaan kwamen en de voeten van de priesters die de ark droegen in het water gedompeld waren, aan de rand van het water, de Jordaan was helemaal buiten zijn oevers getreden, al de dagen van de oogst, bleef het water dat van bovenaf kwam staan. Het bleef staan als een dam, heel ver weg bij de stad Adam, dat naast Sartan ligt. En het water dat naar de zee van de vlakte, de Zoutzee, stroomde, verdween. Het werd afgesneden. Toen stak het volk over, tegenover Jericho. Maar de priesters die de ark van het verbond van de Heere droegen, stonden op het droge, in het midden van de Jordaan, onbeweeglijk. En heel Israël stak over op het droge, tot heel het volk het oversteken van de Jordaan voltooid had. En het gebeurde, toen heel het volk het oversteken van de Jordaan voltooid had, dat de Heere tegen Jozua zei: neem voor u 12 mannen uit het volk, uit elke stam 1 man, en gebied hun: neem van hieruit het midden van de Jordaan, van de plaats waar de voeten van de priesters staan, voor uzelf 12 stenen op. Neem ze met u mee naar de overkant en leg ze neer in het kamp waar u deze nacht gaat overnachten. Daarop riep Jozua de 12 mannen die hij had laten aanstellen uit de Israëlieten, uit elke stam 1 man.
En Jozua zei tegen hen: ga voor de ark van de Heere uw God uit naar het midden van de Jordaan. En laat ieder voor zich een steen op zijn schouder heffen, volgens het aantal stammen van de Israëlieten, zodat dit een teken onder u is. Wanneer uw kinderen morgen vragen zullen: wat betekenen deze stenen voor u? Dan moet u tegen hen zeggen dat het water van de Jordaan werd afgesneden voor de ark van het verbond van de Heere. Toen hij door de Jordaan ging, werd het water van de Jordaan afgesneden. Daarom zullen deze stenen van de Israëlieten tot een gedenkteken zijn, tot in eeuwigheid. Tot zover de lezing uit het woord van God. Geliefde gemeente, gasten, jongens en meisjes. Als ik naar school ga om daar mijn kinderen te brengen, dan kom ik langs de dorpskerk. Jullie weten wel, die grote kerk daar een stukje verderop. En daarachter is een pleintje. En daar staan drie grote stenen. Hoog, mooie stenen. Weten jullie wat voor stenen dat zijn? Nou, zegt hij, maar dat weet ik wel. Dat zijn herdenkingsmonumenten voor de oorlog. Nou, dat klopt. Misschien ben jij er wel eens bij geweest dat ze met dodenherdenking daar kransen neerlegden. Maar jongens en meisjes, waarom hebben we eigenlijk van zulke herdenkingsmonumenten? Wat is het doel ervan? Nou, op een van die drie stenen daar staat het: aan de gevallenen 1940-1945, opdat men nooit vergeet de dood die gij voor allen leed. Opdat men nooit vergeet. Wat niet vergeet? Wat al die gesneuvelde soldaten voor ons hebben gedaan om Nederland te bevrijden. Zodat we dankbaar zijn en blijven beseffen dat ook wij ons in moeten zetten voor de vrijheid. In het Bijbelgedeelte wat we met elkaar hebben gelezen, komen we ook een herdenkingsmonument tegen. De Heer zelf had de opdracht daarvoor gegeven het te laten bouwen. En waarom dat moest, en wat wij er ook vanmorgen van kunnen leren, daar willen we vanmorgen bij stilstaan. De tekst voor de verkondiging is Jozua 4, vers 5 tot en met 7. En we luisteren daarnaar onder het thema: een hoop stenen, opdat men nooit vergeet. Een hoop stenen, opdat men nooit vergeet. Zie je het in gedachten voor je? Een Joods gezinnetje. Ze loopt bij de avondschemering langs de Jordaan. Ze maken een wandeling. Een van de kinderen, laat ik hem Sam noemen, die rent wat vooruit. En dan opeens staat hij stil. Want hij ziet iets bijzonders. Aan de zijkant van de rivier ligt een hoop stenen. Ja, je kunt wel zien dat het door mensen daar heel bewust is neergelegd. 1, 2, 3, 10, 11, 12 grote stenen. Waarom zouden die daar liggen? Sam remt terug naar zijn vader en roept: pap, kijk, een hoop stenen. Waarom liggen die daar? Wat betekent dat? Vader, ja, hij zegt tegen zijn zoon: wat stel jij een mooie vraag. Deze stenen liggen daar inderdaad niet voor niks. Ik zal het je vertellen. Ga er maar eens voor zitten. Opa heeft het tegen mij verteld en nu mag ik het tegen jou gaan vertellen. Want er is hier iets heel bijzonders gebeurd. Sam, ik heb het je al eens verteld, hè, dat wij Israëlieten eerst niet in dit land woonden. Ja, dat weet ik, antwoordt Sam. Eerst waren wij slaven in Egypte en moesten we heel hard werken. Maar toen heeft de Heer ons daaruit bevrijd en dan gingen we onder leiding van Mozes richting het beloofde land. Klopt. Maar Sam, die reis daar naartoe, die duurde wel heel lang, hè, 40 jaar maar liefst. Waarom was dat ook alweer? Nou, pap, dat was toch omdat het volk eerst niet op God vertrouwde en dachten dat ze die vijanden in het land nooit zouden kunnen verjagen. Inderdaad. Weet je, Sam?
Door ongeloof konden de mensen het land Kanaan niet binnengaan. Ze bleven buiten door eigen schuld. En toen, na 40 jaar rondzwerven en de ongelovige generatie was gestorven, toen stond het volk Israël opnieuw op precies dezelfde plek. En dat is dus hier, maar dan aan de overkant. Onwillekeurig kijkt Sem naar de overkant van de Jordaan en probeert het zich voor te stellen hoe dat eruit gezien zal hebben. Die honderden tenten met die duizenden mensen. En toen, papa? Wat gebeurde er toen? Nou, ze stonden dus voor de Jordaan. Dat was nog de enige barrière om het beloofde land in te kunnen trekken. Maar ja, het regenseizoen was net voorbij, dus de rivier was heel breed. Men kon er onmogelijk overheen. Zelfs al kon men zwemmen, de stroming was veel te sterk. Dus ja, met kinderen, met volwassenen, met oude mensen, met dieren en met alle spullen. Het zou nooit lukken. En toen? Nou, toen trokken de leiders van het volk door het tentenkamp heen en zeiden ze wat er zou gaan gebeuren. Ze moesten op de priesters letten. En die moesten ze volgen. En zo liepen de priesters met de ark van het verbond op hun schouders richting de rivier. En weet je wat er toen gebeurde? Het is echt wonderlijk, Sem. Zodra de priesters hun voeten het water van de rivier aanraakten, bleef de rivier aan de rechterkant staan. Er kwam opeens geen water meer. En links stroomde het water weg. En toen kwam er een breed pad waar het volk zo overheen kon lopen. En zo zijn we door een wonder van de Heer in het beloofde land aangekomen. Ja, maar pap, hoe kan dat dan? Tja, de Heer kan alles, hè. Misschien heeft God gebruik gemaakt van een aardbeving. Dan kunnen we op Psalm 114 letterlijk nemen. Dit zag de zee met bevende ogen aan en vloot terug. De bruisende Jordaan werd achterwaarts gedreven. Het hoge en lage bergte sprong in het rond. Dan zou er een soort aardbeving geweest zijn, waardoor een soort dam zou zijn ontstaan en het water ergens anders heen stroomde eventjes. Misschien hield God gewoon met een onzichtbare hand het water tegen. Hoe het ook zij, op het moment dat de priesters met de ark het water aanraakten, ontstond er een pad en kon het volk het beloofde land intrekken. En daarom staan hier dus die hoopstenen. Ja? Want toen iedereen aan de overkant gekomen was, toen stuurde de leider Jozua 12 mannen terug naar de rivier. Het was een opdracht van God. Zij moesten uit het midden van de rivier, waar de priesters met de ark stonden, een steen pakken. En zoals je ziet, waren dat geen kleine stenen. Ze moesten het echt op de rug, op de schouders meenemen. En toen hebben ze van die 12 stenen een monument gebouwd. En deze hoop stenen, die staat er dus, opdat men nooit vergeet de machtige daden van de Heere. Gemeente, Remco en Elise, zoiets moeten we ons voorstellen bij de geschiedenis van vanmorgen. De Heere laat een hoop stenen als een herinneringsmonument bouwen van de doortocht van de Jordaan. Niet Jozua, niet het volk zelf, nee, God heeft zijn volk in het beloofde land gebracht. En dat mag nooit vergeten worden. Over vergeten gesproken, ik las ergens van de week, vergeetachtigheid is de grootste vijand van het geloof. En ik denk dat dat waar is. Als wij vergeten wie de Heer is, en wat Hij allemaal heeft gedaan, dan zal ook het geloof verdwijnen. Maar als Gods machtige daden in herinnering worden geroepen, dan wil dat het onvoorwaardelijk vertrouwen in ons hart geven. De 12 gedenkstenen liggen daar, niet zodat Sem bij het aanhoren van het verhaal van zijn vader zegt, oh mooi, bijzonder, en hij gaat weer over tot de orde van de dag. Nee. Het doel van die gedenkstenen is dat Sem reageert met, maar papa, wat is de Heere sterk, hij kan het water tegenhouden. Wat is de Heere goed, hij zorgde dat wij in het beloofde land aankwamen. Wat is de Heere trouw, wij geloofden hem eerst niet en toch bleef God voor ons zorgen. Die God wil ik dienen en lief hebben. Heere, leer mij naar uw wil te handelen. Ik zal dan in uw waarheid wandelen. Neig mijn hart en voeg het samen tot de vrees van uw naam.
Heer mijn God, ik zal u loven, heffen het hele hart naar boven. Ik zal uw naam en majesteit eren tot in eeuwigheid. Gemeente, aan het slot van ons hoofdstuk wordt de vraag van de kinderen naar de betekenis van de stenen herhaald. En dan staat dat doel er ook bij, vers 24. Opdat alle volken van de aarde zouden weten dat de hand van de Heere sterk is. Opdat u, de Heere uw God, alle dagen vreest. En voor alle duidelijkheid, vrezend betekent hier niet bang zijn voor God. Maar dat je in ontzag hem lief hebt en dient. Beef aarde, beef voor zeer een aangezicht voor Jacobs God, die uit het eeuwig licht zijn Israël hulp wou zenden. Dat is het doel van die hoopstenen, opdat men nooit vergeet wie God is. En wij in ontzag die God gaan dienen. Met hem gaan leven. En broeders en zusters, doen wij dat? Leeft u, leef jij met en voor de Heer? Omdat je niet meer zonder hem kunt. Omdat je niet meer zonder hem wilt. Nee, God is zo goed. Dien hem toch vandaag. Je zult er geen spijt van krijgen. Remco en Elise, vandaag is Sleppen gedoopt. En zo'n doop die zou je ook kunnen vergelijken met die hoop stenen uit onze tekst. Omdat Sleppen uit gelovige ouders is geboren, hoort hij bij de gemeente van Jezus Christus. Hij hoort bij het verbond van God. En in het sacrament zijn wij gewezen op bij welke God Seppe hoort. En wie de Heere voor hem wil zijn. We hebben het net in het formulier gelezen, hè? Zojuist heeft de Heere tegen Seppe gezegd: ik ben je liefdevolle vader. En ik zorg voor je. En ik hou van je. En de Heer Jezus heeft tegen Seppe beloofd zijn zonden te gaan vergeven. De Heilige Geest heeft aan Seppe beloofd hem te willen helpen met de Heer Jezus, hem met de Heer Jezus te verbinden. Hem te ondersteunen in het leven. Deze heerlijke beloften hebben als doel dat Seppe, en wij met hem, en die beloften zijn dus zichtbaar geworden in dat water, maar dat wij Gods liefde gaan ontdekken. Hem in geloof gaan dienen en volgen. Nee, door de doop ben je niet automatisch gered, dat weten jullie ook wel. Maar het laat wel zien Gods grote bereidheid om ons in het beloofde land te brengen. Want goede tieren is de Heer. Zijn goedheid eindigt nimmer meer. Zijn trouw en waarheid houdt haar kracht tot in het laatste nageslacht. En zoals jullie misschien wel weten, staat in de Bijbel het beloofde land symbool voor het goede leven met God. Uiteindelijk voor de heerlijkheid straks in de hemel. Daar wil de Heere jullie, Seppe, ja, daar wil de Heere ons brengen. En dat gebeurt in de weg van geloof en vertrouwen. Want anders komen wij niet door de Jordaan het beloofde land in. Ja, in het doopgesprek kwam het al even te sprake. Dat heftig begin van het formulier. Misschien is het ander ook al opgevallen bij het lezen van het formulier. Dat wij en onze kinderen in zonde ontvangen en geboren zijn. En daarom mensen zijn op wie de toorn van God rust. Tenzij wij opnieuw geboren worden. Dat staat er wel heel confronterend. Nou, je kunt het negatief of zwaar vinden. Maar ja, het is gewoon een letterlijke Bijbeltekst die daar geciteerd wordt. En trouwens, we zeiden het ook van de week. Als je eerlijk bent, dan zie je toch ook aan je kinderen dat het toch misschien eigenlijk wel klopt. Want je hoeft een kind van 2 of 3 jaar niet te leren om te slaan. Je hoeft een kind van 2 niet te leren om brutaal te zijn. Of gemeen te doen. Een kind is van huis uit egoïstisch. Niet leuk om te zien of te horen, maar het is wel zo. Wij vinden van huis uit onszelf belangrijker dan God. Terwijl hij de maker is om wie alles zou moeten draaien.
Dat is ons probleem. God kijkt niet naar ons en dan ziet hij, hou je wel genoeg aan de regeltjes. En als je dat doet, dan mag je wel of niet naar de hemel. Nee, onze mindset is niet goed. Dat is vanaf het geboorte het geval. En dat belemmert ons. Want in de hemel draait alles om God en Jezus. Maar gelukkig, de Heer wil ons van die verkeerde mindset redden. En wat dat betreft is het een bewijs van zijn liefde dat hij ons vertelt dat we zondaren zijn. Jongelui, stel, ik zou weten dat jij, en ik ben een arts, ik zou weten dat jij een ernstige ziekte onder de leden hebt. Dan is het toch liefde als ik dat tegen jou zeg. Helemaal als ik ook een oplossing heb. Nu, God heeft de oplossing voor ons zonder probleem. Hij heeft zijn zoon Jezus naar de aarde gestuurd om ons te redden. En Jezus leefde volmaakt. Hij had geen verkeerde neigingen. En hij deed nooit zonde. Om zo te zeggen, Christus' mindset was dat bij alles bij hem draaide om de eer van God. En toch werd de Heer Jezus gearresteerd en veroordeeld. Hij stierf aan een kruis. Waarom? Om de straf op de zonde in onze plaats te dragen. Wat een liefde van Gods kant. En door hem, door de Heer Jezus, kunnen we weer bij God komen. Want Jezus leeft weer. En wie zijn leven aan hem toevertrouwt, die ruilt dan als het ware met Jezus. Hij krijgt mijn straf en ik krijg zijn beloning voor zijn volmaakte leven. En de Heer Jezus gaat je vervolgens leren met God te leven. Met die goede mindset. Gaandeweg. Stap voor stap. Zo lief heeft God de wereld gehad. Dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. En dat is waar de doop als herinneringsmonument ons op wijst. God vergeeft. En dat doet hij door Jezus. En dat zien we trouwens ook in onze geschiedenis. Ik weet niet of het jullie is opgevallen toen we net de Bijbel lazen. Maar de ark van het verbond heeft een hele centrale rol in dit hoofdstuk. Hij wordt iedere keer genoemd. Ja, als de kinderen die vraag moeten gaan stellen, waarom die hoop stenen daar liggen, dan moet er een antwoord gegeven worden dat komt, dat er een pad kwam door de ark. Vers 6. Het moet verwezen worden naar de ark. Want door de ark kwam dat pad er. Even wachten, denkt iemand. Wat is ook alweer die ark van het verbond? Nou, goed dat je het vraagt, want anders begrijp je het niet. Nou, de ark, dat was een houten kist dat overtrokken was met goud. Want in tegenstelling tot de volken rondom Israël hadden de Joden geen godenbeeld. God was niet zichtbaar. Maar in plaats daarvan hadden ze dus die gouden ark en die stond symbool voor Gods aanwezigheid bij het volk. En die ark wordt wel eens de troon van God genoemd. Ik zei het net al bij Psalm 114. Nu, op deze ark zat een plaat met twee engelen erop. En die plaat werd het verzoendeksel genoemd. En één keer per jaar moest de priester een dier slachten en het bloed van dat dier op dat verzoendeksel sprenkelen. En dat betekende dat een heilige God een relatie aan kon gaan met zondige mensen, doordat dat dier onze zonde op zich nam, als het ware. Nu, die ark met het bloed erop, dat wees heen naar Jezus. Zoals God met die ark onder zijn volk woonde, zo woont de Heere nu door Jezus bij ons. En door zijn offer aan het kruis kan het weer goed komen tussen God en mensen. Er komt een pad door de Jordaan. Je komt alleen het beloofde land binnen als je achter de ark aanloopt. Dat is de boodschap van die hoop stenen. En dat is ook de boodschap van de doop. En die doop, die boodschap is niet alleen bedoeld voor Seppe vanmorgen, maar ook voor ons allemaal. Voor u, jou, mij. Het doop,
Het water van de doop herinnert ons eraan dat wij zondige mensen zijn, dat we schoongewassen moeten worden. Het wijst ons op de belofte dat God dat ook doet. En wij worden opgeroepen die belofte te geloven, zodat het in eeuwigheid goed met ons zal gaan. Zoals het formulier zegt, door middel van de doop verplicht God ons tot een nieuwe gehoorzaamheid. Dat we innig verbonden zijn met God. Hem vertrouwen en liefhebben met alles wat in ons is. Dat we ons van de zondige wereld afkeren. Onze oude natuur doden en in een nieuw godvrezend leven wandelen. De doop roept het ons als het ware toe. Juich aarde, juich alom de Heer. Dient God met blijdschap, geeft hem eer. Ja, die oproep komt ook vanmorgen tot u die moet zeggen God niet te kennen. Ook als jij misschien moet zeggen niet gedoopt te zijn. Ga toch op zoek naar deze God en ontvang zijn grote liefde. De Heer wil u redden. Hij wil u troosten en bemoedigen. Bij hem komt u tot rust. En als u vragen hebt, stel ze gerust. Aan ons, aan God. We willen u graag helpen te ontdekken dat God goed is en waarom het zo noodzakelijk is in hem te geloven. Ja, Remco en Elise, bij de dooptoespraak had ik het er net al even over. Jullie hebben beloofd aan God, aan jullie kinderen, aan Borre en Seppe, over hem te gaan vertellen. Want bij een christelijke opvoeding, daar hoort niet alleen voeden bij. En ook niet alleen dat je hem liet lopen en liet praten. Het belangrijkste is niet dat ze gelukkig worden en dat ze een mooie plek in de maatschappij verwerven. Hopen we dat natuurlijk wel, dat het goed gaat, natuurlijk. Maar het belangrijkste is dat zij Jezus leren kennen. Want dan hebben ze het geluk voor tijd en eeuwigheid. En weet je, voor deze belangrijke taak heeft de Heer ons een hoop stenen gegeven. Opdat wij en onze kinderen nooit vergeten wie hij is. En wat hij ons heeft beloofd. En wat dat betreft vind ik dat echt een bewijs van Gods liefde. Want hij geeft ons reminders over zichzelf. En dan denk ik vanmorgen natuurlijk aan de doop. We kunnen ook denken aan het heiligavondmaal. Dat de Heer zichtbaar maakt wie hij is en wat hij voor ons wil zijn. En dan denkend aan die... aan dat monument dat achter de dorpskerk staat, zeg ik het maar, weet je wat er op die monumenten staat van doop en avondmaal? Aan Jezus Christus, opdat men nooit vergeet de dood die gij voor allen leed. Ik hoef jullie denk ik niet te vertellen dat kinderen nogal eens leergierig zijn en aan zichzelf vragen stellen. Ze zien van alles om zich heen en dan vragen ze, pap, waarom is dat? Mam, waarom doen we het zo? Nou, grijp zulke vragen met beide handen aan om ze over God te vertellen. Om ze te laten zien waarom een leven met Jezus nodig is, maar vooral ook waarom een leven met Jezus het beste en meest gelukkige is wat er bestaat. Vertel ze dat ze gedoopt zijn en hoe bijzonder dat is. Laat ze er een foto van zien. Ah, hang de doopkaart op. Ja, zodra het kan, praat over de betekenis van het heiligavondmaal. Die brood en wijn, wat dat betekent. En hoe je daarin Gods liefde voor zondaren proeft. Ja, het belangrijkste is dat onze kinderen aan ons als ouders merken dat het dienen van God iets geweldigs is. Dat het een liefdedienst is. En dat zien we ook in de vraag die ze stellen in vers 6. Wat betekenen deze stenen voor u? Niet wat betekenen deze stenen, maar wat betekenen ze voor u? Doop en avondmaal en andere herinneringsmonumenten zullen dus ook waarde voor ons als ouders moeten hebben gekregen. Omdat wij deze God hebben leren kennen. Zijn liefde en genade. Dat we van hem zijn gaan houden en hem willen gehoorzamen. En richt daar maar stenen voor op in jullie leven. Ik heb het tot nu toe over doop en avondmaal. Maar het zou ook zomaar kunnen dat jullie ook
persoonlijk bijzondere momenten in jullie leven met de Heer hebben meegemaakt, je belijdenis of andere momenten waarin je heel duidelijk ervoer dat de Heer bij je was, dat hij tot je sprak. Nou, ik zou zeggen, richt ook voor die momenten maar een hoop stenen op. Opdat men nooit vergeet dat God leeft. En dat ze helpen jullie die momenten, die grote daden van God in herinnering te houden. En ze vormen een aanleiding om er met je kinderen over te spreken. Dus Remco en Elise, misschien iets om de komende tijd met elkaar erover te hebben. Welke gedenkstenen zouden wij nog op kunnen richten? In de woonkamer bijvoorbeeld, of op een andere plek. Dingen die functioneren als die hoop stenen uit onze tekst. Een bepaalde foto, een mooie Bijbeltekst. Of een voorwerp dat jullie herinnert aan een bepaalde gebeurtenis. En zet dat dan neer. Dan zijn dat stenen die jullie helpen om als gezin de Heere te blijven dienen. Ze zijn een reminder van Gods grote daden in het verleden en in jullie leven. En een aanleiding om samen met jullie kinderen te blijven denken hoe groot en goed de Heere is. En weet je, als je je tekort voelt schieten, en dat doen we allemaal, dat doe ik ook. En je denkt, dit kan ik niet. Dan gaan we nog één keer naar de geschiedenis kijken. Want op welk moment van het jaar steken ze de rivier over? Op het meest onmogelijke moment, als de rivier het breedst is. Welke les kunnen we daaruit leren? Als iets voor ons onmogelijk lijkt, dan kan God doen wat hij wil. God werkt juist in ons leven als wij de moed opgeven en denken, ja, nu gaat het niet meer. Dan zegt hij, vertrouw je maar aan mij toe. Ga maar achter Jezus aan. En dan gebeurt het wonder. Die onoverbrugbare rivier, die komt droog te staan. Waarom ook alweer? Vanwege die ark, oftewel vanwege Jezus. Bid het maar veel. Heer, wijs mij uw weg. En leid mij als een kind dat heel de levensweg slechts in uw richting vindt. Als mij de moed ontbreekt om door te gaan, troost mij dan liefdevol en moedig mij weer aan. En als ik de weg niet weet en de hoop opgeef, toon mij dat Christus heel mijn weg gelopen heeft. En zo mag je achter Jezus aan, richting het beloofde land. En als je bij hem blijft, dan ben je veilig. En dan zal je oversteken. Dan wordt de rivier van de dood je niet fataal. Dan mag je voor eeuwig in het beloofde land genieten van Gods oneindige liefde. Gemeente, gasten, Remco en Elise, een hoop stenen, opdat men nooit vergeet. Zullen wij ook deze herinneringsmonumenten in ons leven oprichten, om zo de lof op zeer en grote daden te mogen aanheffen. Ja, vertel ze door aan de volgende generatie, zodat wij met hen de Heere tot in eeuwigheid zullen dienen. Amen.